Heren, surprise, gide vrouw. You nanga you pindadop, haar contact you baanaoil. Mi ogiu a gebruiksaanwijzing voor een no. A baanaoil jaso, va you moest gebruiken. Mo potel aan dat mo leg asan pung uit. Ke you teka olie dat pote tapio anu. Dat je loopt a bana voor you mooi. Je haren mooi op bigi you waning. O deki you wane, if you wane deki dat je massering. Je haar you bana mooi. Luko, arkibong. You know e wasing aneti dati. Je liben so mek attrek en mooi. Dan je go sribi. Nanga eng so vetak dat tamara mate te you opo. Dat je haren baka, dat je wasen puru. Dat je mekat napu. Dat je kan kar vrouwtje kon. Surprise. Vrouw schreef voor Rigeri tak. Hey, laat het vasthouden. Tak. Nee. Laat het voor 2 dagen uitrusten. Dat micro. Maar Arki mi boom. Je Arki. You can make a rust uit. Maar if you want it, you can do it 3 dagen achter elkaar. Maar... eigenlijk bijna mine wat die ba. Afro no wan sen igwe mora straat hier. Want you up a rokosani gang. Abana. Let wel, mijn nummer na 8589092. Kom snel. No fear you onzeker mogelijk manengre. You nanga you pindadop. Kom ik asan kom. Bana.